We werden hier weer volgebouwd hierboven. Dan komen hier wat pilaren en toestanden te staan, daar werden gewoon niet goed van. We kregen een optreden van de Alt-Prinsen. En zoals gebruikelijk wat we allemaal gewend zijn is dat de Alt-Prinsen hier een heel zootje gaan dansen. En dan gaat alles mis. Dit jaar doen ze het anders, ze gaan niet dansen, maar het resultaat is hetzelfde. Er gaat weer van alles mis. Achteraan staan ze klaar. En deze keer hoeft het niet met de buitenmars. Dat doen we dadelijk in de finale nog een keer. Ger staat het bandje voor de Alt-Prinsen. Dames en heren, mag ik me even voorstellen, ik ben broeder Gerard. Ik ben erg zenuwachtig vanavond. Ik ben gespannen, ik heb het druk. Ik heb gewoon stress. En ik zal u even zeggen waarom dat is. In de Nederlandse parochies zijn de laatste tijd nogal wat problemen geweest, mensen. En zoals je misschien weet, in de landelijke schandaalpers, breed uitgemeten incident met hond. Dat hebben jullie wel van gehoord, denk ik. Dat was namelijk voor de paus, onze paus, de druppel, de bekende druppel. Nou, wat heeft hij gedaan? Het volgende. Hij heeft van alle dienaren gods in dit land, van hoer tot lieg en afvaardiging ontbooien naar het Vaticaan. En dat gaat nou hier vanavond gebeuren. Nou, ik ben benieuwd. Daarom ben ik gespannen. Ik geloof mensen dat de rest nou voor de deur staat. Ik ben benieuwd wie dat is. Hij is mooi op tijd. Meneer Pastoor. Goedenavond, meneer Pastoor.
Tja, beminde parochie Hane en Henne. Ik zal u zeggen, ik ben me toch een putje benieuwd wat mij hier te wachten staat, zeg. Het zul toch niet over dat incident met den hond gaan, hopelijk. Ben ik toch extra vanuit Rome moeten komen, zeg. En dat nou net nou ik in Lourdes, in Afrika en in Amerika geweest ben. Ik zie wel sowieso al zo weinig de laatste tijd. O heertje, geef mij kracht. En als het even kan ook een nieuwe dienstmaagd. Het is moeilijk bescheiden te blijven, wanneer je zo goed bent als ik. Zo goed, zo charmant en zo aardig, dat zie je in één ogenblik. Ik denk als ik kijk in de spiegel, toch gaat het wel weer voor de volgende. We zien mooi op tijd. Ik ben eens benieuwd wie het nou is. Het is moeilijk bescheiden te blijven bij een kerel met zoveel talent. Meneer Den Dijken, ze worden steeds harder. Ik heb me toch weer eens een kerkregio hier in de gemeente Gennep. Wat die bestuurders er tegenwoordig allemaal van een trammeland van maken. Ze zullen zich maar wat meer met de kerkgangers bemoeien. Er komen veel te weinig mensen in de kerk. En die er komen, die gaan ook nog meestal voor het zingen de kerk uit. Nou moet ik mee voor een of ander akkefietje ook nog naar Rome toe komen. Omdat er zoiets als een kalf of een geit in de kerk gelegen heeft. Ik weet er ook niet meer van. Dan volmergo sacramento, veneremo cervovi. Het gaat er wel heen, ze komen nou zo vuur en al binnen. Ik ben benieuwd wie het deze keer is. Onze eigen bisschop, helemaal gekomen uit het bronsgroen eikenhout. Beminde broeders en broeders, waar gevierd werd gezopen. En waar gezopen werd, om ook betaald werden. En zo is dat ook hier in de tempel des verderfs. In de kerk hebben jarenlang gul gegeven. Al die knuip in de klingelbuul. En daarvoor bedank ik u ook allemaal hartelijk. Maar de tijden veranderen. En ook de kerk kan niet achterblijven bij al dat nieuw betalingsgemak van de Rabobank. Je krijgt allemaal binnenkort een eigen kruispas. Met een eigen persoonlijke pin. Code. Wel opletten.
dat je hem niet in het verkeerde kruis stekt. Dus wat dat betreft heb ik weer zat. Dan moet ik mee voor een of ander akkefietje van een zo'n dom mormel van een katholieke pastoor in een kerk in wel naar Rome komen omdat er een of andere koe in de kerk gelegen heeft. Dan komt geen mens om het idee om er een stier mee te halen. Nou mensen, ik geloof dat ze steeds harder worden. Maar goed, ik zie vandaag nog extra een paar nieuwe schoenwesten kopen. Heb ik bij broeder Jos gekocht. Hier verderop. Nächste model van Nike. Air Jesus. Mooi hè? Ik ben benieuwd wie er nou komt. De kardinaal misschien? We zullen zien, we zullen zien. Beminde gelovigen, broeders en zusters. Hebben wij er jaren over gedaan om het bisdom Roermond te verlossen van bisschop Gijssen. Daar heb ik herhaalde malen op het Vaticaan mijn verantwoording voor af moeten leggen. Dan is dat eindelijk gelukt. Moet ik mij nogmaals melden op het Vaticaan. Ik zei vannacht nog tegen mijn vrouw. Niet waar, Ria? Het zal toch niet gaan om dat geintje met het paard in de kerk van wel. O Heer, o Heer, o Heer. Dan gaat de bel. Dan kan er eigenlijk nog maar één komen en dat is volgens mij de hoogste. Ik ben benijd.
Proclamazione Hollande. Een zalig kerstfeest. En een gelukkig nieuwjaar. Und viele Eier, dank u wel. Uw edelachtbare, eminente, hooggeborene, schijnheilige paus Pierke, mag ik al wat vragen? Wat vind jij nou van het incident in de kerk van Well? Ja, nein. Een olifant, dat kan niet in de kerk, nee. En een olifant? Mensen, huren jullie dat? En een olifant? Het is toch te gek, of niet dan? Hier typisch Wels. Dan maken ze weer in Welwer van een mug en een hond. Jongen. Waar zult zij? Waar is Sinnekes? En dit waren de altprinsen die weer eens een keer heel iets anders gebracht hebben als wat wij de afgelopen jaren gewend waren. En wie hebben er aan metgedaan? Welke altprinsen waren dat? Altprins Piet? Altprins Matt? Altprins Theo? En de nation aanwinst Altprins Wim? Altprins Ra, Altprins Pierre, Altprins Toon, Altprins Ger, Altprins Wil, Altprins en altvoorzitter Huub. En Prins José, volgend jaar huurde jij hier ook bij. Dat ligt er nog aan. Er moet nog een test gedaan worden, zeggen ze. Er moet nog een test gedaan worden. Nou, doe maar vast even iets goeds. Geef die jongens allemaal vast een onderscheiding met. Misschien dat ze wat tot tevredenheid stemt. Oh, dat kan niet gaan. Dat kan niet gaan. Prinsenkapel, voordat we aan de finale gaan beginnen, even de begeleiding van de altprinsen naar beneden. Buitenmaars voor de altprinsen.